Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over het munitiedepot wat in Rusland is opgeblazen door Oekraïne. Dat is van de week gebeurd en het is toch wel belangrijk om daar iets over te zeggen. Vind je deze video interessant? Geef een duim. Dat munitiedepot is gigantisch groot. Meer dan 100 verschillende bunkers waarin munitie is opgeslagen en de hoeveelheid is werkelijk ongekend. Dat hele munitiedepot is enkele kilometers lang en 1,5 tot 2 kilometer breed. Het is qua oppervlakte gewoon net zo groot als een klein dorp. Ik woon zelf in een dorp met 30.000 inwoners. Het is ongeveer die omvang. Zo groot is dat depot. En dan moet je weten, de klap die is ontstaan doordat een aantal van die bunkers ontploft zijn. Die was zo groot dat in West-Europa gemeten werd dat er een aardbeving met een kracht van 2,8 heeft plaatsgevonden. Zo groot was die klap. Het kan zijn dat dit de grootste niet-nucleaire ontploffing ooit is geweest. Zo groot was het. En, dan is het belangrijk, er zijn dus bijna 100 van die bunkers. Er zijn er maar een paar ontploft. Er is dus nog heel veel te gaan. En ja, dat betekent in feite dat Oekraïne daar nog niet klaar is. Maar het betekent ook voor Rusland dat het daar niet veilig is. Het is om twee redenen niet veilig. Eén, dat het er nu ligt is instabiel, want die klap was enorm. Waardoor munitie niet zo veilig is daar, want is het al over of kan het maar zo zijn dat als je een deur open doet dat er weer iets omvalt en het weer ontploft. Dat kan daar nu. Dus het is een zeer onveilige situatie. Het kan ook nog zijn dat het nog steeds brandt daar. En de onveilige situatie, het is bereikbaar voor Oekraïne. En als ze het bereiken, dan kunnen ze die bunkers ook nog opblazen. En deze bunkers zouden geschikt moeten zijn tegen alle aanvallen, zelfs een kernaanval. Nou, dat zijn ze dus klaarblijkelijk totaal niet. Hoe heeft Oekraïne dit gedaan? Die hebben daar 100 drones naartoe gestuurd en Rusland heeft verklaard ze allemaal neergehaald te hebben. Ja, blijkbaar met de bunkers, maar goed, zijn ze neergekomen, die drones. Dat wil ik geloven. Dan is dus nu het punt van oké, het lijkt het waard voor Oekraïne om de rest ook op te gaan blazen. Maar daar hoeven ze niet direct haast mee te hebben, want Rusland zal niet snel in die bunkers wat daar nog ligt weg kunnen halen. Daar is het te gevaarlijk voor. Aan de andere kant, de aankomende weken lijkt het me niet onverstandig om daar toch weer zo'n aanval naartoe te doen. Ja, het is het gewoon waard, want zo'n klap als deze, zoals we die hebben gezien, dat betekent dat een enorme hoeveelheid ammunitie niet meer kan worden ingezet in Oekraïne. En ja, dat is wat waard. Het aardige is ook dat Oekraïne dus in staat is om Rusland bijna 500 kilometer in Rusland zo hard te raken, zonder dat die westerse raketten er al zijn. Want het is niet met westerse raketten gedaan. Althans, daar ziet het nu naar uit, want ze hebben nog steeds toestemming niet voor die westerse raketten. Dus blijkbaar heeft Oekraïne iets weten te verzinnen, waardoor ze het toch zelf hebben kunnen doen. Wat ik hoorde op een video die werd gedraaid, net voordat die inslag was het toch wel iets van een straalmotor. En Oekraïne heeft recent drones met straalmotor ontwikkeld. Nou, mogelijk is dan zo'n drone is uiteindelijk succesvol geweest en mogelijk zelfs meerdere, want er zijn er zo'n 100 gestuurd. En ja, er zijn er toch een aantal aangekomen. Ik ben ongetwijfeld van overtuigd dat Rusland er veel heeft neergehaald, maar daarom stuurde Oekraïne er ook 100. Dan weet je bijna zeker dat er wel iets aankomt. En die drones die zijn relatief goedkoop. 100 van die drones zijn goedkoper dan 1 westerse raket. Ja, en als Rusland 1 westerse raket neerschiet terwijl je er maar 1 hebt kunnen verschieten, dan is er niks gebeurd. Nu heb je 100 van die drones gestuurd. Er zijn er wat aangekomen en de grootste ontploffing ooit is ontstaan. Althans, daar lijkt het nu dus wel op. Ja, dat is het verhaal over het munitiedepot.
Het is niet het enige munitiedepot van Rusland, het is wel het grootste. Het is niet volledig kapot gegaan, hè, dus ja, maar het zal zeker een impact hebben, want dat munitiedepot gaat de aankomende dagen, CQ weken, geen munitie leveren aan het Russische leger. Dus dat zullen ze elders van moeten weghalen. En ja, dan zullen ze toch mogelijk iets voorzichtiger moeten zijn met het verschieten. Want anders kan er alsnog een tekort ontstaan. En ja, de zekerheid waarmee die Russen daar de munitie opsloegen, die is verdwenen. Hè. Je kan er niet zeker van zijn dat dat veilig is. Geeft toch een wat vervelend gevoel voor als je daar werkt. Het kan ieder moment over zijn. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Houdoe!